Ja, wij zijn natuurlijk niet alleen een politieke partij, maar we zijn ook gewoon een partij met mensen die omzien naar elkaar. En daarom verdienen sommige mensen soms een bloemetje. En ik ga nu bij een VVD'er een bosje bloemen brengen. Kijk nou! Je bent er! En dan kunnen we niet eens knuffelen. Dat is gezellig. Maar ik kom een bosje bloemen brengen. Maar wat woon je hier mooi. Dankjewel. Maar hoe is het nou met je? Nou, elke dag een beetje beter. Elke dag een beetje meer energie. Eigenlijk wel lekker. Ik slaap nog heel veel. Maar het komt allemaal goed hoor. Hey, en dan gebeurt dat, hè? Van bijvoorbeeld maandag op dinsdag. In één keer stop je. En dan ben je hier thuis. Ja. Hoe ervaar je dat? Hoe heb je dat ervaren? Dat is ook heel gek. Nou, die eerste week of die eerste weken, dan heb je nog heel erg het gevoel dat je, als er zo'n persconferentie is, waar dan Mark staat, dat zie je dan op televisie. En dan kon ik bijna dat tafeltje, dat katheder, kun je nog voelen. Weet je wel? Dan heb je dat beeld heb je nog. En dan met al die journalisten die daar staan en vragen stellen. En Irma naast je, dat weet je natuurlijk allemaal nog heel goed. En na een paar weken vervaagt dat. Dan ben je namelijk niet meer. Je bent niet meer deelnemer, je bent niet meer speler. Je wordt krantenlezer of toeschouwer. Nog steeds heel geïnteresseerd, net zoals wij allemaal. Ja. Maar je krijgt een andere rol. En vond je dat moeilijk om dat ook los te laten? Of? Nou ja, het is wat het is. Je valt om, je moet stoppen, je moet rust houden. Ja. Dus je moet het overgeven, je moet het loslaten. Maar wat natuurlijk superleuk is, dat je dan heel veel lieve kaartjes, brieven krijgt uit het hele land, maar ook van de VVD. Het is heel sympathiek, heel warm. Ja, dat voelt echt als een klap op de schouder. Ja. Echt steun en dat vind ik heel plezierig. Ja. Dank je wel daarvoor allemaal.